Ik heb 30 jaar lang voor de Rabobank gewerkt. De laatste 20 jaar heb ik ondernemers begeleid waarvan de bank vond dat zij in financieel zwaar weer waren. Dat was een prima baan en ook een baan waar ik dacht echt het verschil te kunnen maken. Echt ook mensen te kunnen helpen. Maar ik had het idee dat ik niet meer datgene kon doen waarvan ik vond dat ik dat moest doen. Dus dat de bank daar anders over dacht dan ik. Op een gegeven moment ga je je afvragen van is dit de manier waarop ik nog 20 jaar zeg maar, aan het werk wil. En ik heb besloten van dat gaat niet lukken. Ik kan niet de organisatie veranderen en dan moet ik zelf dus een keuze maken om wat anders te gaan doen. Ik ben Kat Bros, ik ben eigenaar van de kleinste bakkerij van Friesland, 15 vierkante meter in Jouwen. Het is natuurlijk altijd lastig om een vaste baan op te geven voor iets zoals dit, wat alleen maar onzekerheid met zich meebrengt. Alleen ik moet zeggen dat de eerste, het verbouwen van deze bakkerij en nu de eerste begin, heeft me wel bevestigd in dat dit een hele goede keuze is. Ik werk hier met plezier soms 14 uur en dan heb ik nog zoiets van wat zal ik nu nog even gaan doen of wat ga ik nu bedenken of wat mag ik morgen doen. 'S Nachts wakker liggen is leuk om een nieuw recept te bedenken en niet leuk als je denkt van wat hebben ze op kantoor nou weer verzonnen. Ik mag hier geen winkel openen van de gemeente. Je mag geen detailhandel hebben hier in de straat. Maar mensen kunnen bestellen via internet. En een van de belangrijkste dingen die ik graag wil is ook op bestelling leveren. Chocola is er altijd. Chocola is wat houdbaarder dan gebak. Maar gebak wil ik alleen op bestelling leveren. Maar meer moet het ook niet worden. Ik volg echt mijn passie. Ik word hier echt heel blij van. Is de dag voorbij, dan pak ik een boek erbij, dan ga ik nog bekijken naar recepten. Of ik kijk eens op YouTube en ik laat me door van alles inspireren. En dat is alle dagen weer heel veel plezier.